Most respected Thai, dear Sangha, today, zeer gerespecteerde Thai en gerespecteerde Sangha. Today is the 16th of August in the year 2018, and we are in the European Institute of Applied Buddhism on the 4th day of our retreat, Netherlands retreat. Vandaag is het 16 augustus 2018 en we zijn in het Europese Instituut van Toegepast Boeddhisme op de 4e dag van de Nederlandse retraite. And during this retreat we have been learning about our happiness. En tijdens deze retraite hebben we dingen geleerd over geluk. And yesterday we saw that happiness is related to ethics. En gisteren hebben we gezien dat geluk gerelateerd is aan ethiek. So today I would like to talk a little bit about ethics. Dus vandaag wou ik het een beetje over ethiek hebben. Last night you heard a presentation of the 5 mindfulness trainings. Gisteren hebben jullie de presentatie over de 5 aandachtsoefeningen gehoord. And you would have heard a very concrete experience of friends in the Sangha who have been practicing those trainings. En dan heb je hele concrete ervaringen gehoord van vrienden in de Sangha die deze aandachtsoefeningen beoefend hebben. And that is the most wonderful way to talk about the trainings from our personal experience. En dat is de mooiste manier om over de aandachtsoefeningen te praten vanuit onze persoonlijke ervaring. Today I want to talk a little bit in general about the 5 mindfulness trainings. En vandaag wil ik het meer in het algemeen hebben over de 5 aandachtsoefeningen. So Shila is the Sanskrit word for ethics. Dus Sila is het Sanskriet woord voor ethiek. And ethics is a Greek word meaning customs, our customs, our traditions. En ethiek komt van een Grieks woord en dat betekent gewoonte of traditie.
So it seems from the neurological point of view that we learn ethics in much the same way as we learn a language. En vanuit neurologisch standpunt bekeken lijkt het erop dat we ethiek op dezelfde manier leren als dat we een taal leren. A child learns from his parents, his school and his education about ethical behavior. Een kind leert van zijn ouders, van zijn school en van zijn omgeving over ethisch gedrag. But just as we have many kind of languages, we also have many kind of ethical behavior. Maar net zoals we heel veel verschillende talen hebben, hebben we ook verschillende soorten van ethisch gedrag. Yeah, and we want to try and find a global ethics. En we willen proberen om een wereldethiek te vinden. Which can unite us as humankind. En dat ons kan verenigen als menselijke soort. And when Thai revised the 5 mindfulness trainings, the Thai's intention was to make a Buddhist contribution to a global ethic. En toen Thai de 5 aandachtsoefeningen herzag, was het zijn bedoeling om een boeddhistische bijdrage te leveren aan zo'n wereldethiek. So the first thing that we recognize is that Shila and Smriti are very closely related to each other. Smriti is mindfulness. En dus het eerste wat we leren is dat Shila en Smriti heel dicht bij elkaar liggen. En Smriti, dat betekent mindfulness, volle aandacht. So this morning, when I was washing my hands, I used the gata to be mindful of washing my hands. En vanochtend, toen ik mijn handen waste, gebruikte ik de gata om mij te helpen om mindful te zijn van het wassen van mijn handen. I wash my hands that all may have hands blessed to save this planet Earth. Ik was mijn handen opdat iedereen handen mag hebben om de planeet Aarde te redden. And while I do this, I am fully present. I'm not thinking about when I finish washing my hands, what am I going to do next? En als ik dat doe, dan ben ik volledig aanwezig en ik denk niet aan wat ik ga doen als ik klaar ben met mijn handen wassen. So I recognize that I am mindfully washing my hands. Zo, ik zie dat ik mindful mijn handen was. But at the same time I'm practicing ethics. Maar op hetzelfde moment beoefen ik ook ethiek. When I wash my hands mindfully, I don't need to waste water. I will just open the tap as much as I need for washing my hands. Als ik met aandacht mijn handen was, dan verspil ik geen water. Dan doe ik de kraan alleen maar net zoveel open als ik nodig heb om mijn handen te wassen. As I put the soap on my hands, I don't need to turn the water on. En als ik de zeep op mijn handen doe, dan hoeft het water daarbij niet aan te staan, open te staan. And saving water is ethical conduct. En water besparen, dat is ethisch gedrag. So we see that Shila. En dus we zien dat Shila and Smriti are like Smriti and Shila. So mindfulness leads to ethics, and on the other hand, ethics leads to mindfulness. Dus mindfulness leidt tot ethiek en van de andere kant leidt ethiek tot mindfulness.
So when we receive the 5 mindfulness trainings, we receive certain guidelines to apply in our life. Dus als we de 5 aandachtsoefeningen ontvangen, dan ontvangen we bepaalde richtlijnen die we kunnen toepassen in ons leven. And we remember those guidelines. And when we've read them several times, they become part of us. We remember them. En we herinneren ons deze richtlijnen. Als we ze een aantal keren hebben gelezen, dan worden ze deel van ons. So as we're walking from our car to the workplace. Dus als we van onze auto naar onze werkplaats lopen, we remember that 4th mindfulness training to use loving speech. Dan denken we aan de 4e aandachtsoefening om liefdevol spreken te gebruiken. So remembering that will tell us that as I walk, I need to nourish myself with the present moment in order when I arrive to be able to use loving speech to my colleagues. Dus als we daaraan denken, dan herinnert ons dat eraan dat als ik loop, dan moet ik helemaal aanwezig zijn bij dat lopen, zodat ik mezelf kan voeden en dat als ik aankom, dat ik dan liefdevol spreken kan toepassen met mijn collega's. So in Buddhism we have 2 kinds of mindfulness. Right mindfulness and wrong mindfulness. In het boeddhisme kennen we 2 soorten mindfulness. Juiste mindfulness en onjuiste mindfulness. Yeah, and right mindfulness means that shila, that ethics is in the mindfulness. En juiste mindfulness, dat betekent dat shila, ethiek, aanwezig is in die mindfulness. And wrong mindfulness is when ethics is absent from the mindfulness. En onjuiste mindfulness is dat ethiek niet aanwezig is in de mindfulness. You also heard yesterday that the 5 mindfulness trainings and the 4 noble truths are very closely connected to each other. En gisteren hebben jullie ook gehoord dat de 5 aandachtsoefeningen en de 4 edele waarheden heel erg aan elkaar gerelateerd zijn. Yeah. The 5 mindfulness trainings are based on the 4 noble truths. De 5 aandachtsoefeningen zijn gebaseerd op de 4 edele waarheden. You know what the 4 noble truths are, I expect already. Jullie weten allemaal wat de 4 edele waarheden zijn, denk ik. Ik neem aan dat jullie dat weten. The first noble truth is suffering. De eerste edele waarheid is lijden. That is a very important part of life. Dat is een heel belangrijk deel van het leven. But life is more than suffering. Maar het leven is meer dan lijden. Life is also the ending of suffering. Knowing how to end suffering. Het leven is ook het eind van lijden. Weten hoe je lijden kunt beëindigen. So that is what ethics is about. It's about recognizing suffering and knowing how to transform suffering. En dat is waar ethiek over gaat. Het gaat over het herkennen van lijden en weten hoe je lijden kunt transformeren. And the second noble truth is the causes of the suffering. En de tweede edele waarheid, dat zijn de oorzaken van lijden. Say that you are a doctor and someone is suffering and comes to you. Dus als je bijvoorbeeld een dokter bent en iemand lijdt en die komt naar jou toe. Then the doctor has to diagnose what is wrong with you. Dan moet de dokter een diagnose stellen over wat er mis is met jou. And the doctor will then tell you what the problem is. En dan zal de dokter je vertellen wat het probleem is. And you probably feel quite good when you realize that what your problem is. En waarschijnlijk voel je je wel heel goed
als je een keer weet wat je probleem is. Feeling very unwell and not knowing why is kind of suffering. So when you know why, you often feel relief. En als je je helemaal niet goed voelt, maar je weet niet waarom, dat is een soort lijden. Dus als je dan een keer weet waarom, dan voel je een soort opluchting. But the doctor also has to go deeper than just giving a diagnosis. The doctor has to find out what it is that is causing the unwellness in you. De dokter moet verder gaan dan alleen maar een diagnose stellen. Hij moet ook kijken wat het is wat dat zich niet goed voelen veroorzaakt. The stress in your life, the way you eat, the way you sleep and so on. De stress in je leven, je manier van eten of slapen enzovoort. And when the doctor has discovered that, the doctor can tell you what advice he has to help you feel better. En als de dokter dat één keer heeft gezien, dan kan hij je vertellen wat voor advies die je kan geven om je beter te voelen. And when you start to feel better, you have what is called the end of suffering. En als je je dan beter begint te voelen, dan heb je wat ze noemen het einde van het lijden. So in Buddhism, we have the suffering, we have the causes, is the second noble truth. The third noble truth is the end of suffering, and the fourth noble truth is what you do to end the suffering. There is a way. Dus in het boeddhisme hebben we de eerste edele waarheid, dat is het lijden. En de tweede edele waarheid, dat is het einde van lijden. De oorzaak van lijden. En de derde edele waarheid, dat is het einde van lijden. En de vierde edele waarheid, dat is wat je kan doen om dat lijden te beëindigen. So what we need to do first of all is to recognize what is the suffering in ourselves and in our society and in our world. Dus wat we allereerst moeten doen is om te herkennen wat het lijden is in onszelf en wat het lijden is in onze maatschappij en wat het lijden is in de wereld. And we have to be a doctor in that sense. En in dat Make opzicht, a diagnosis. en in dat opzicht moeten we een dokter zijn, een diagnose stellen. So when we have ethics, that ethics has to be applied to the suffering in the world. Dus als we een ethiek hebben, dan moet die ethiek worden toegepast op het lijden in de wereld. So maybe in the time of the Buddha, the suffering in the world was not quite the same as it is now. Dus misschien was in de tijd van de Boeddha het lijden in de wereld niet helemaal hetzelfde als het nu is. And that is why we have to have constant revision of the 5 mindfulness trainings to make them appropriate to the suffering in our own time. En dat is de reden waarom de 5 aandachtsoefeningen de hele tijd moeten worden herzien om ze aan te passen, juist te maken voor het lijden wat in onze tijd bestaat. But the basis of the 5 mindfulness trainings has remained stable since the time of the Buddha. Maar de basis van de 5 aandachtsoefeningen is hetzelfde gebleven sinds de tijd van de Boeddha. And that basis is not only to be found in Buddhism, but also we can find it in Islam, we can find it in Christianity, in Judaism, in Hinduism too. En die basis die kun je niet alleen vinden in het boeddhisme, maar je kan het ook vinden in de islam, in het christendom, het jodendom en het hindoeïsme. So that is very hopeful that we hope before too long we shall be able to develop a global ethic. En daar kunnen we hoop uit putten, want dat betekent dat we in staat zullen zijn om op een gegeven moment een wereldethiek te ontwikkelen. So the first noble truth is we call it reverence for life. Dus de eerste... I'm so sorry. The first mindfulness training we call reverence for life. Dus de eerste aandachtsoefening, die noemen we eerbied voor het leven.
This means that we want to protect life. En dat betekent dat we het leven willen beschermen. In Christianity we also have the desire not to kill. In het christendom hebben we ook de wens om niet te doden. Some people ask, in Islam, does that exist, protecting life? En sommige mensen vragen of dat in de islam ook bestaat, het leven beschermen. And in Islam is also a moral precept to protect life. En in de islam bestaat er ook een moreel voorschrift om het leven te beschermen. That is what the Islamic leaders have been saying to us over these past years. That the teachings of Islam, they do not approve of killing others. En dat is wat de islamitische leiders ons de laatste paar jaar hebben proberen te zeggen. Dat de islamitische leefregels het niet toestaan om anderen te doden. The jihad, the struggle. De jihad, het gevecht. Is called, there is the big jihad and the small jihad. Er is een kleine jihad en een grote jihad. And the great jihad is to be able to deal with the enemies within you. That is your anger, your greed, your craving, things like that. En de grote jihad die gaat erover om te kunnen gaan met de vijanden in jezelf. Dus dat is je boosheid, je gulzigheid, dat soort dingen. And when you're able to deal with your own anger and you don't have to express it outwardly, then you can go to the heaven, the paradise. En dus als je in staat bent om met je eigen boosheid om te gaan en het niet naar buiten toe tot uitdrukking te brengen, dan kan je naar de hemel. You know, we've heard in this retreat about man is not our enemy. En we hebben in deze retraite iets gehoord van de mens is niet onze vijand. And then our enemies are ignorance, greed, hatred. En oude vijanden, dat zijn onwetendheid, hebzucht en haat. And Christian theologians, they also interpret the Psalms. The Psalms of the Psalms of David in the Bible, where there's a lot of violence sometimes. En de christelijke theologen die interpreteren ook de psalmen van David in de Bijbel. Also interpret them as not advising us to go and fight wars outside of us, but to be able to struggle against the negative things within us. En die interpreteren die psalmen ook dat ze niet ons aanzetten om buiten oorlog te voeren in de wereld, maar dat we de strijd aangaan met die moeilijke dingen in onszelf. Recently in a Dharmatalk I said that we have said that our enemy is not man. Our enemy is greed, hatred and ignorance. But now Thai doesn't want to say anything is our enemy. En Thai heeft onlangs in een Dharma-lezing gezegd van, we zeggen dat de mens niet onze vijand is, maar dat het onwetendheid, haat en hebzucht zijn. Maar nu zegt Thai ook van, zelfs dat zijn niet onze vijanden. The mud is necessary for the lotus to bloom. Want we hebben modder nodig om de lotus te kunnen laten bloeien. We have to accept ourselves as we are, with all our weaknesses, with our anger, our aggression, our craving. We have to accept all that in ourselves. We moeten onszelf accepteren zoals we zijn, met al onze gewelddadigheid en onze haat, onze verlangens. Al die dingen horen bij ons, die moeten we accepteren. We cannot fight again. We cannot turn ourselves into a battlefield. We kunnen onszelf niet in een slagveld veranderen. We have to 100% accept what is going on in us, and only then do we have the chance to be able to look deeply into it and transform it.
We moeten 100% accepteren wat er in ons gaande is. En alleen als we dat doen, dan hebben we de kans om het naar te kijken, diep naar te kijken en het te transformeren. So let's return to the first mindfulness training. Dus nou gaan we terug naar de eerste aandachtsoefening. This is the determination to protect life. En dat is het vaste voornemen om het leven te beschermen. We see that life is something very wonderful, very precious. En we zien dat het leven iets heel moois, iets heel kostbaars is. Life is suffering, but it's much more than suffering. Het leven is lijden, maar het is veel meer dan lijden. So we don't want to support any act of killing in our lives. Dus we willen geen handelingen van doden in ons leven ondersteunen. We want to learn to have compassion. We willen leren om mededogen te hebben. Because we know that all beings are afraid of death. Want we weten dat alle wezens bang zijn voor de dood. Even a tiny ant is afraid of dying. Does not want to die. Zelfs een kleine mier is bang voor de dood. Hij wil niet doodgaan. So that we develop our compassion and see that killing causes suffering. Dus we moeten ons mededogen ontwikkelen en zien dat doden lijden veroorzaakt. But at the same time, what are the causes of killing? Maar tegelijkertijd, wat zijn de oorzaken van doden, van doodmaken? Well, the First World War. What were the causes of the First World War? De Eerste Wereldoorlog. Wat waren de oorzaken van de Eerste Wereldoorlog? The Serbian killing the Austro-Hungarian king is not really the cause of that war. Dus dat de Serviërs de de koning van Oostenrijk-Hongarije hebben vermoord, dat was niet echt de oorzaak van die oorlog. It was also the way of thinking of people at that time. Het was ook de manier waarop de mensen in die tijd dachten. And Darwinism, which were very popular at that time, the discoveries of Darwin. Dus het Darwinisme was heel populair in die tijd, dus wat Darwin had ontdekt. But some people, including Darwin's cousin, maar er waren mensen, waaronder de neef van Darwin, took those teachings and distorted them. Die gebruikten die leer en verdraaiden die. And talked about the survival of the fittest. En ze hadden het over het overleven van de sterkste. Which was something that, in fact, Darwin didn't say, his cousin said it. En dat is eigenlijk iets wat Darwin zelf nooit gezegd heeft. Dat is zijn neef die dat zei. So that everyone wants to prove that their nation is the fittest. Dus iedereen wil bewijzen dat hun staat de sterkste is. And that kind of idea is also a cause of war. En dat soort ideeën zijn ook de oorzaak van de oorlog. So it's not just our action of body and speech that causes the problem. Dus het zijn niet alleen de handelingen van het lichaam en de spraak die een probleem veroorzaken. Yeah, it's mainly in our mind. Het gaat vooral over onze geest. Our way of thinking. Onze manier van denken. So sometimes we look now, one of our big difficulties is the pollution of our planet. En nu, een van de grootste problemen die we op dit moment hebben, is de vervuiling van onze planeet. And we can say, oh, that is too much greenhouse gas. En we kunnen zeggen, ja, dat komt door te veel broeistofgassen. But what is the cause of too much greenhouse gas? Maar wat is de oorzaak van te veel broeikasgassen? It is the way the human species lives. Dat is de manier van leven van de menselijke soort. It is our greed, our wanting to consume.
Dat is onze hebzucht, onze wens om te consumeren. It's our ignorance, not understanding what we are doing. Het is onze onwetendheid dat we niet begrijpen wat we aan het doen zijn. When we do many things during our daily life which are not mindful and which contribute to global warming. We doen in ons dagelijks leven heel veel dingen die niet mindful zijn en die bijdragen aan de opwarming van de aarde. So we can see that the root of global warming is greed and ignorance. Dus we kunnen zien dat de wortel van de opwarming van de aarde, dat hebzucht en onwetendheid zijn. So this comes from our mind. Het komt uit onze geest. And all of us, we need to practice to transform our mind, our way of thinking. En wij moeten allemaal beoefenen om onze geest, onze manier van denken te veranderen. So that is why it's very important in our first mindfulness training that we talk about our discriminative thinking. En daarom is het heel belangrijk dat we het in de eerste aandachtsoefening hebben over ons onderscheidend denken. I want to look at another aspect of the first mindfulness training. En ik wil naar nog een ander aspect van de eerste aandachtsoefening kijken. This is the word non-attachment to views. En dat gaat over het woord niet gehecht zijn aan zienswijzen. Yeah. And in the 14 mindfulness trainings we say not attached to views, not attached to ways of thinking, even Buddhist ones. En in de 14 aandachtsoefeningen zeggen we niet gehecht aan gezichtspunten, niet gehecht aan manieren van denken, zelfs niet boeddhistische. So that when we practice the mindfulness trainings, we need to be very skillful. Dus als we de 5 aandachtsoefeningen beoefenen, dan moeten we daar heel vaardig mee omgaan. Because if we get attached to them and we use them as a dogma, we are doing the opposite of the first mindfulness training. Want als we gehecht raken aan die zienswijze en we ze als een dogma gebruiken, dan doen we het omgekeerde van waar die aandachtsoefeningen voor bedoeld zijn. This means that in Buddhism, ethics is not what they call deontological. Ethics is not a matter of, it's okay, of commandment. Dus daarom zeggen ze dat in het boeddhisme de aandachtsoefeningen niet iets theologisch zijn. Het is geen kwestie van voorschriften, van geboden. We do not say things like killing is always wrong. Dus zeg geen dingen als doden is altijd verkeerd. Because every situation is different. Want elke situatie is anders. We need to have I expect you heard this last night. We need to have a North Star. We hebben een poolster nodig. Dat hebben jullie gisteravond waarschijnlijk ook al gehoord. To guide us, to show us the way. Om ons te leiden, om ons de weg te laten zien. So we need to know that the worm is afraid. The worm suffers. Dus we moeten weten dat de wereld bang is, dat de wereld lijdt. So I'm not going to kill the worm. En ik ga de wereld niet doden. And if I see de worm, sorry. De worm, niet de wereld, maar de worm. De worm the is mosquito bang. or whatever you like. So when I see that the mosquito also suffers. Dus als we zien dat de mug ook lijdt. I don't have to force myself not to kill the mosquito. I don't want to kill the mosquito. Dan hoef ik mezelf niet te dwingen om die mug niet te doden, maar dan wil ik die mug niet doden. The important thing is I have to see that. I have to be aware of that, understand that. En het belangrijkste is dat ik dat moet zien en dat ik me daar bewust van moet zijn, dat ik dat moet begrijpen. So Buddhist ethics is very deep. Dus de boeddhistische ethiek is heel diep.
And this is why we need to have often Dharma sharing about the 5 mindfulness trainings. En daarom is het nodig dat we vaak Dharma delen hebben over de 5 aandachtsoefeningen. To learn from each other how we are applying it in concrete situations in our daily life. Om van elkaar te leren hoe we het toepassen in concrete situaties in ons dagelijks leven. Recently, the Swiss theologian Hans Kung. Dus recentelijk heeft de Zwitserse theoloog Hans Kung is suffering from Parkinson's disease. Die lijdt aan de ziekte van Parkinson. He's 90 years old. Hij is 90 jaar oud. And he comes from Switzerland, where assisted suicide is allowed. En hij komt uit Zwitserland, waar euthanasie is toegestaan. And he said that when his body and mind get to a certain state of deterioration, he will ask for assisted suicide. En hij zegt dat als zijn lichaam en zijn geest een bepaalde staat van aftakeling bereiken, dan zal hij om euthanasie vragen. He said that God did not create us humans to suffer so much. En hij zei, God heeft de mens niet geschapen om zoveel te lijden. So this is also a question that we in our own time we have to look deeply into. En dat is dus ook een vraag waar we in deze tijd diep naar moeten kijken. I heard someone who I think came from Holland who asked for a consultation with me. En er was iemand uit Nederland die een consultatie vroeg, mijn zuster Chân Đức. She said she had a very dear friend who was suffering and in great pain from cancer. En ze zei dat ze een hele dierbare vriend of vriendin had die heel erg leed door een vergevorderd stadium van kanker. So she asked for assisted suicide. Dus die vroeg om euthanasie. And all the plans were made. En dus dat werd georganiseerd, er werden plannen voor gemaakt. The doctor would come, the friends would be there to give spiritual support. En de dokter die kwam en de vrienden waren ook aanwezig om spirituele ondersteuning te geven. But on the morning of the day when that was to happen, the friend, the person who was sick, was very afraid of dying. Maar op die ochtend dat dat allemaal zou gaan gebeuren, toen was diegene die dood zou gaan heel erg bang om dood te gaan. She said she didn't want to die. Ze zei dat ze niet dood wilde gaan. But all the plans had been made. Maar het was allemaal al georganiseerd. And so because the plans were there, it's like war, you know, when you're all ready for war, you just go into it like that, although nobody wants to. Dus, so they just went ahead. Dus omdat het allemaal al voorbereid was, het is net zoiets als de oorlog. Als alles klaar ervoor is, dan ga je gewoon en dan, ook al wil niemand het. Dus, dus zo gebeurde het. Alles verliep zoals het gepland was. So we can see that in this case, this assisted suicide did not relieve suffering, but created more suffering. En dan kunnen we zien dat in dit geval die euthanasie niet het lijden verlichtte, maar lijden teweegbracht. I think that the one thing that I would want if I was in a situation like that of Hans Kung or of that person who had cancer is I would want my Sangha. En wat ik zou willen als ik in die situatie was van Hans Kung of van die andere persoon die kanker had, dat is dat ik mijn Sangha zou willen hebben. I would need my family, my blood family and my spiritual family. Ik zou mijn familie, mijn genetische familie en mijn spirituele familie nodig hebben. To say, yes, we support you. Om te zeggen, ja, we steunen jou.
But there's one thing that in our monastic precepts we are never allowed to suggest that anyone take their own life. Maar er is iets in de voorschriften van de monniken en nonnen dat we nooit mogen doen. En dat is om voor te stellen dat iemand zich van het leven berooft. So I don't think my monastic sangha would support me. Dus mijn monastieke sangha zal me waarschijnlijk niet steunen daarbij. In the time of the Buddha that also happened. Sometimes a monk was in very great pain and felt, I'm a real burden to the sangha. I can't do anything and they just have to look after me. And so that monk also felt he would like to end his life. En in de tijd van de Boeddha kwam dat ook voor, dat er een monnik was die heel erg leed en die heel erg ziek was en die veel hulp nodig had en die voelde van, nee, ik ben een last voor de sangha en ik wil zo niet verder gaan en ik wil mijn leven beëindigen. So feeling you're a burden may not be a good reason for you to end your life. Dus het gevoel hebben dat je een last bent, dat is misschien niet een goede reden om je leven te beëindigen. So Shariputra, when the monk asked, is it okay for me to take my life? Shariputra said, no, you mustn't do that. Dus toen die monnik een keer vroeg aan Shariputra, is het oké als ik mijn leven beëindig? Toen zei Shariputra, nee, dat moet je niet doen. So in Germany and in England and probably in many other countries we have a thing we can write what is called a living will. Dus in Nederland, of in Duitsland en in Engeland en waarschijnlijk in veel andere landen, dan kun je iets schrijven dat je noemt de levensbeschikking. And this means that we just say no resuscitation, no intravenous feeding. A lot of things that could support your life when it becomes too difficult. You just say, I don't accept to have those things. Dus je kan bijvoorbeeld zeggen geen reanimatie of geen transfusies of nou ja, al dat soort dingen kan je aangeven dat je dat niet wilt op zo'n moment. And nobody can force you to eat and drink. En niemand kan je dwingen om te eten en te drinken. Anyway, these are things we need to look deeply into. En dit zijn dingen waar we echt diep naar moeten kijken. There was a case that Thai told us about when they first discovered radiology. En er was een geval waar Thai ons over verteld heeft. En dat gebeurde toen ze net de radiologie hadden ontdekt. There was someone who was working with radiology and with radium and became sick, got the radium sickness. En er was iemand die in die radiologie werkte met radium en die daar ziek van werd, de radiumziekte. And he was in terrible pain. En die had verschrikkelijke pijn. And the doctor said he had, I can't remember, another 2 weeks to live or something in terrible pain. En toen zei de dokter dat hij nog maar 2 weken te leven had of zoiets. En hij had in 2 weken van vreselijke pijn. And he had 2 brothers. En hij had 2 broers. And he said, if you love me, please bring a gun in and shoot me. En toen zei hij tegen hen, als je van me houdt, neem dan alsjeblieft een pistool mee en schiet me dood. And the older brother said, no, there's no way I can do that. En de oudste broer zei, nee, dat is onmogelijk, dat kan ik niet doen. The younger brother went home and thought about it. De jongste broer die ging naar huis en dacht erover na. And the next day he came in with a gun and shot his brother. En de volgende dag kwam hij met een pistool en hij schoot zijn broer dood. I think he was the judge when he was taken to court for killing her. The judge said that he gave him a very. I think he didn't put him in prison even, because he said though that you did out of compassion. En toen hij daarvoor voor de rechtbank werd gebracht, toen
gaf de rechter hem een hele lichte straf, want hij zei, je deed het uit mededogen. Yeah, so like we said, every case is different. En zo kunnen we zien dat elk geval anders is. And the important thing is not to become dogmatic. En het belangrijkste is om niet dogmatisch te worden. And when we practice mindfulness, concentration and insight, En als we mindfulness, concentratie en inzicht beoefenen, as a sangha, als sangha, we can probably come to the best solutions. dan komen we waarschijnlijk tot de beste oplossingen. You know, in the morning we have sitting meditation together with the big sangha here, and we also had in the German retreat. En 's ochtends hebben we zitmeditatie met de grote sangha hier. En dat hadden we ook tijdens de Duitse retraite. And it's so easy to concentrate, and I find the insight, it comes very easily. En dan is het zo makkelijk om je te concentreren. En ik zie dat het inzicht heel snel komt. And when I'm sitting in my room on my own meditating, it's not so easy. En als ik in mijn eentje in mijn kamer zit te mediteren, dan is het niet zo makkelijk. So that is why the sangha is so important in the practice of ethics. En dat is de reden dat de sangha zo belangrijk is in de beoefening van ethiek. We can meditate together to come to a collective insight. We kunnen samen mediteren om tot een collectief inzicht te komen. When we have to make when we want to make a moral decision as a sangha, we can sit in a circle together. Als we een morele beslissing willen nemen als sangha, dan kunnen we samen in een cirkel gaan zitten. We can listen deeply to everyone, share. Ja, diep naar iedereen luisteren wat ze te delen hebben. Another thing that we have in common with other spiritual paths is we want to protect our planet Earth. En iets anders dat we gemeen hebben met andere spirituele paden, dat is dat we onze planeet Aarde willen beschermen. Because with no Earth, if we don't protect the Earth, we don't protect ourselves either. Want als we de aarde niet beschermen, dan beschermen we onszelf ook niet. So I think in the first mindfulness training we also talk about our Earth. We want to protect the life of our Earth. Dus in de eerste aandachtsoefeningen hebben we het ook over onze aarde. We willen het leven van onze aarde beschermen. And of course there are many ways to protect the life of our ecology, of our Earth. En natuurlijk zijn er heel veel manieren om het leven, de ecologie van onze aarde te beschermen. If we have mindfulness, concentration and insight, if we really have the deep desire to protect our Earth, then we can do it. Als we volle aandacht, concentratie en inzicht hebben en echt de diepe wens hebben om onze aarde te beschermen, dan kunnen we dat doen. But if we lack the mindfulness, the concentration and insight, and we just have intellectual ideas about how to protect the Earth, it's not enough. Maar als we geen mindfulness, concentratie en inzicht hebben en alleen maar intellectuele ideeën over hoe we onze aarde kunnen beschermen, dan is dat niet genoeg. We will just be arguing with each other, judging each other. Dan zullen we alleen maar ruzie maken met elkaar en elkaar veroordelen. Like, I'm protecting the Earth, but you're not. Zoals ik bescherm de aarde, maar jij niet.
And according to the first mindfulness training, we have to develop the insight of interbeing. En volgens de eerste aandachtsoefening moeten we het inzicht van in te zijn ontwikkelen. I am you and you are me. Ik ben jou en jij bent mij. So don't say you're not protecting the earth. Dus zeg niet, jij beschermt de aarde niet. Some people will protect the earth by not going on the aeroplane. Sommige mensen beschermen de aarde door niet het vliegtuig te nemen. That is a wonderful way to protect the earth. En dat is een hele mooie manier om de aarde te beschermen. And other people will protect the earth by being vegan. En andere mensen beschermen de aarde door veganistisch te zijn. Because when we're vegan, we don't contribute to the methane gas that comes from the excrement of the animals. Want als we veganistisch zijn, dan dragen we niet bij aan het methaangas dat uit de mest van de dieren komt. So I don't think it's good that I have a fight with the person who goes on the aeroplane, or they have a fight with me because I'm vegan. Dus, saying, I think that is not good. We are both doing something together to protect the environment. Dus het is niet goed als ik ruzie ga maken met degene die het vliegtuig niet neemt, of dat die ander ruzie met mij gaat maken over het veganistisch zijn. Maar we doen allebei iets om de aarde te beschermen. The only thing is, we do not become complacent about what we are doing. Maar het enige is dat we ons zelf niet zo goed moeten vinden voor wat we doen. We know that we can always do better. And every month we want to do a little bit better. We weten dat het altijd beter kan. En elke maand kunnen we iets doen om het nog beter te maken. And our reading of the 5 mindfulness trainings will remind us, what can I do a little bit more next month? En het lezen van die 5 aandachtsoefeningen helpt ons daarbij. Wat kan ik volgende maand een beetje beter doen? So that brings us to the second mindfulness training. Dus dat brengt ons naar de tweede aandachtsoefening. One time a reporter from The Guardian asked Thai. Op een keer was er een journalist van The Guardian en die vroeg aan Thai. How can we convince these businessmen who are doing things to damage the environment to stop doing those things? Hoe kunnen we die zakenmensen die allerlei dingen doen die schadelijk zijn voor het milieu, om te stoppen om die dingen te doen? And Thai said that telling them, you know, you are destroying the earth. Your factory is putting a lot of poisons into the atmosphere. That will not help the businessman to change. En toen zei Thai, nou, als je tegen ze zegt van jij vernietigt de aarde en jouw fabriek die brengt heel veel gif in de atmosfeer die ervoor zorgt dat de aarde vernietigd wordt, dat zal je niet helpen om hen te overtuigen. Because that man, he is nourished, he is made happy by the success of his business. Want die man wordt gevoed, die wordt gelukkig van het succes van zijn bedrijf. So what we need to do is help the businessmen to find the real happiness, the deep happiness. Dus wat we moeten doen is om die zakenman te helpen om waar geluk te vinden. And that is why we have the retreats for businessmen. En daarom hebben we retraites voor zaakmensen. Where they can touch the happiness of that present moment. Waar ze het geluk van het huidige moment kunnen aanraken. And they know that their happiness doesn't have to come from the success of their business. En dat ze dan weten dat hun geluk niet hoeft te komen van het succes van hun bedrijf. And the same is true for all of us. Where do we find our happiness? En dat geldt voor ons allemaal. Waar vinden we ons geluk?
So there are the sources of a superficial happiness, which we can say are riches, sex, power, and what's the other one? Fame. Yeah. Dus dan kunnen we zeggen, de bronnen van oppervlakkig geluk, dat zijn rijkdom, seks, macht en roem. Yeah. And these things, some people have a great deal of these things, but they still suffer a great deal. Maar sommige mensen die hebben een heleboel van deze dingen, maar ze lijden nog steeds een heleboel. Because they do not have peace of mind. Want ze hebben geen vrede in hun geest. And with few possessions, we can, with no fame, with no power, with no sex, we can also have peace of mind. En met weinig bezittingen, met geen macht, geen roem, geen seks, dan kunnen we nog steeds vrede in onze geest hebben. So this traditionally the second mindfulness training is about not taking what is not given. En dus traditioneel gezien gaat de tweede aandachtsoefening over het niet nemen wat niet gegeven is. And why do we take things that don't belong to us? Waarom nemen we dingen die ons niet toebehoren? It's because we don't have that basic happiness within ourselves. En dat is omdat... It's because we have not found that happiness within ourselves. En dat is omdat we dat geluk niet in onszelf hebben gevonden. And so it's wonderful that we come to a retreat like this to find the root of happiness in ourselves. En daarom is het belangrijk om naar een retraite, als deze retraite, te komen, om de wortels van het geluk in onszelf te vinden. But don't get caught in the word happiness. Maar raak niet verstrikt in het woord geluk. Because without suffering there is no happiness. Want zonder lijden is er geen geluk. So while we come to the retreat to nourish our happiness, we also come to the retreat to be able to acknowledge and look deeply into our suffering. Want als we naar de retraite komen om ons geluk te voeden, dan komen we ook naar de retraite om ons lijden te erkennen en te overkomen. And so whenever you use the word happiness, please remember it also contains suffering in it. Dus als je het woord geluk zegt, denk er dan aan dat dat ook het woord lijden bevat. And when you use the word suffering, remember it has happiness in it. En als je het woord lijden zegt, denk er dan aan dat het ook geluk in zich heeft. Because if you know how to handle your suffering, you will find the happiness. Want als je weet hoe je met je lijden om kunt gaan, dan vind je geluk. Yeah, so now we can be caught in words, and we have to be careful. Dus we kunnen verstrikt raken in woorden, maar we moeten daar voorzichtig mee zijn. So in the first mindfulness training we talk about non-dualistic thinking or something. Dualistic thinking. Dus in de eerste aandachtsoefening hebben we het over dualistisch denken. And dualistic thinking means that we think there is an absolute happiness which is separate from an absolute suffering. En bij dualistisch denken, dan denken we dat er een absoluut geluk is, dat afgescheiden is van een absoluut lijden. We think there's an absolute good which is separate from an absolute evil. Dus we denken dat er een absoluut goed is, wat afgescheiden is van een absoluut kwaad. We think there is an absolute right which is separate from an absolute left. En we denken dat er een absoluut rechts is, wat anders is dan een absoluut links. And our tendency is we want to get rid of all the suffering and only have happiness. En het is onze neiging om ons
te ontdoen van al het lijden en om gelukkig te zijn. In the same way, we want to get rid of all the right or the left, I don't know what political adherence you have, and we want to get rid of the right, okay? So we get rid of a bit, and get rid of a bit more. But as long as we have the left, there will always be the right. We cannot just have left and not right. Dus als je politiek gezien, ik weet niet welke richting jullie hebben, maar laten we zeggen, als je links bent en je wilt je ontdoen van rechts en je ontdoet je daarvan, dan is er telkens weer een rechterkant van die linkerkant. Het kan niet anders. Dus de linkerkant alleen kan niet bestaan op zichzelf. And the same is true of good and evil. En hetzelfde geldt voor goed en slecht. We can say when we fight a war, we are fighting evil. We kunnen zeggen dat als we oorlog voeren, dat we het kwaad bevechten. We want to get rid of the evil. We willen af van het kwaad. But in fact, as long as there is good, there is also evil. Maar in werkelijkheid is het zo dat als er goed is, dat er ook kwaad is. We all recognize in ourselves that we have all the seeds. En we kunnen allemaal in onszelf erkennen dat we die zaadjes hebben. Everyone has the seed of violence, of craving, Iedereen of ignorance. heeft de zaadjes van geweld, van gulzigheid, van onwetendheid. And our practice is to be able to recognize and handle those seeds when they come up into our mind consciousness. Dus onze beoefening is om die zaadjes te herkennen en ervoor te zorgen als ze opkomen in ons geestbewustzijn. And help others to do the same. En anderen te vertellen om hetzelfde te doen. We practice selective watering, not just for our own seeds, but also for our loved ones. Dus we beoefenen selectief water geven, niet alleen van onze eigen zaadjes, maar ook van die van degene van wie we houden. We need to remind our loved ones of their wholesome qualities. We moeten onze geliefden herinneren aan hun goede kwaliteiten, hun heilzame kwaliteiten. The feeling of contentment is a very deep feeling. Het gevoel van tevredenheid is een heel diep gevoel. It is a spiritual feeling. Het is een spiritueel gevoel. And we need to allow ourselves to enjoy that feeling. En we moeten onszelf toestaan om te genieten van dat gevoel. I have enough. I know it well. Ik heb genoeg, dat weet ik heel goed. I have enough. I don't need more. Ik heb genoeg en ik heb niet meer nodig. You have enough. You know it well. You have enough. You don't need more. Yeah, that is a song I wrote, but I haven't sung it for a long time. And I've forgotten it, so I can't sing you anymore. Dat is een liedje wat ze heeft geschreven, maar dat ze al lang niet heeft gezongen en dat ze nou dus vergeten is en ze kan het niet meer zingen nou. Yeah, sometimes we think, oh, I have to have this. I will only be happy when I have this. En soms denken we, oh, dat moet ik hebben. Ik kan alleen maar gelukkig zijn als ik dat heb. And then we practice mindfulness and concentration. En dan beoefenen we mindfulness en concentratie. And we see we have enough already. En dan zien we dat we al genoeg hebben. One day you think, oh, why not get in my car and drive to a beautiful place, just to forget about all my difficulties.
En soms denken we van, waarom pak ik mijn auto niet en rijd ik naar een mooie plaats en dan kan ik al mijn moeilijkheden vergeten. You put your hand, you don't have the ignition anymore. Nou, je hebt geen contactsleuteltje. Whatever you do nowadays to start your car. Nou, wat je dan ook doet om je auto te starten tegenwoordig. Press the button, whatever. Dat is een knopje. And then you say, you remember, before I start the car, I know where I am going. The car and I are one. If the car goes fast, I go fast. En dan zeg je, voor ik de auto start, dan weet ik waar ik heen ga. Als de auto snel gaat, dan ga ik ook snel. I'm driving to the town to go shopping, to cover up my suffering. Ik rijd naar de stad om te gaan winkelen, want ik wil mijn lijden toedekken. So get out of the car, don't go anywhere. Dus stap maar uit de auto en ga nergens heen. And enjoy your garden or your nearby park. En geniet van je tuin of van het park dichtbij. But if you find yourself going shopping, you need to do shopping meditation. Maar als je ziet dat je gaat winkelen, dan moet je winkelmeditatie doen. And Thai taught us in Plum Village how to do that. En Thai heeft ons in Plum Village geleerd hoe je dat kunt doen. Thai used to take the children shopping sometimes. En Thai ging soms winkelen met de kinderen. So he said, "Dear children, we need some nails." You know what you're saying? The nail. Lieve kinderen, we hebben spijkers nodig. And maybe some water. En wat water. And that is what we're going to buy. En dat gaan we kopen. So when you go in the supermarket, there's many different things, not just nails and water. Maar als je dan de supermarkt ingaat, dan zijn er heel veel verschillende dingen, niet alleen maar spijkers en water. And Thai said you can look at all these things as much as you like, all the different products as much as you like. En Thai zei, nou je kan naar al die dingen, al die verschillende producten kijken, zoveel als je wilt. To see where they come from, what they're made of. Waar ze vandaan komen, waar ze van gemaakt zijn. But we're only going to buy 2 things. Maar we kopen alleen maar 2 dingen. Nails and water. Spijkers en water. Yeah. So that is prevent you from consuming things that you don't need. En dat weerhoudt je ervan om dingen te consumeren die je niet nodig hebt. So when you go shopping, you can just make your list and that's that. En dus als je gaat winkelen, dan kan je een lijstje maken en dat is het dan. Even if they say, special offer, of only this week, special offer, no thank you. Dus zelfs als ze zeggen van een speciale aanbieding of alleen deze week, nee, dankjewel. That is the practice of contentment, samtushta. En dat is de beoefening van tevredenheid, samtushta. Bring you a lot of peace inside. En dat brengt heel veel vrede van binnen. So the third mindfulness training is about sexual misconduct. En de derde aandachtsoefening gaat over seksueel wangedrag. According to Buddhism, sex is not something bad. En volgens het boeddhisme is seks niet iets verkeerds. But when sex causes suffering, it is not wholesome. Maar als seks lijden teweegbrengt, dan is het niet heilzaam. And many of us, we have suffered deeply from sexual misconduct. En veel van ons hebben heel erg geleden onder seksueel wangedrag. So the first thing about this training is that we see that sexual desire is not love. En het eerste van deze training is dat we zien dat seksueel verlangen geen liefde is. Of course we all have sexual desire. We hebben natuurlijk wel allemaal seksueel verlangen. But like any of our other mental formations or physical formations, it's something we need to acknowledge and take care of. Maar net als met onze andere mentale formaties of fysieke formaties, dat is iets wat we moeten herkennen en waar we voor moeten zorgen. Love is based in understanding.
En liefde komt voort uit begrip. If you do not understand yourself, you cannot love yourself. Als je jezelf niet begrijpt, dan kun je ook niet van jezelf houden. If you do not understand another, you cannot love another. Als je een ander niet begrijpt, dan kan je ook niet van die ander houden. So the third training is called true love. Dus de derde aandachtsoefening heet ware liefde. And true love is based on the four Brahma Viharas. En ware liefde is gebaseerd op de 4 Brahma Viharas. The first aspect is to be able to make someone happy. En het eerste gaat erom dat je in staat bent om iemand anders gelukkig te maken. Sometimes we say that I love you because I need you. Soms zeggen we, ik hou van je omdat ik je nodig heb. But if your love is based in need, it will not bring happiness to the other person. Maar als je liefde gebaseerd is op nodig hebben, dan zal dat geen geluk brengen aan die andere persoon. Yeah, so I love you because I want to make you happy. Dus ik houd van je omdat ik je gelukkig wil maken. And putting someone in a box is not will not make them happy. En om iemand in een doos te stoppen, dat is niet iets wat ze gelukkig zal maken. So to make someone my possession, put them in a box, that is not practicing true love. Dus als je iemand als bezit beschouwt en je ze in een doosje doet, dat is niet wat we ware liefde noemen. With true love, the two people, they can learn to grow together and to help the world together. En als er ware liefde is, dan kunnen 2 mensen leren om samen te groeien en samen de wereld te helpen. And the second aspect of true love is to relieve the suffering. En het tweede aspect van ware liefde is om het lijden te verlichten. If you know how to help someone suffer less, then you're practicing compassion. En als je weet hoe je iemand kan helpen om minder te lijden, dan beoefen je mededogen. And to be able to do that, you have to understand the nature of the suffering of the other person. En om in staat te zijn om dat te doen, dan moet je de aard van het lijden van die andere persoon begrijpen. In English we have the word compassion, and in German you have the word Mitgefühl, and I think in Holland you have mededogen. Dus in het Engels heb je compassion, in het Duits Mitgefühl en in het Nederlands mededogen. So with the words compassion and Mitgefühl, you have the idea that you have to suffer along with someone else. En dus met het woord compassie of Mitgefühl, dan heb je het idee dat je met iemand anders mee moet lijden. But if you go to the doctor and say you have a headache, the doctor doesn't have to have a headache in order to understand. Maar als je naar de dokter gaat en je zegt ik heb hoofdpijn, dan hoeft die dokter niet ook hoofdpijn te hebben om te kunnen begrijpen dat jij hoofdpijn hebt. In fact, it's good if the doctor doesn't have a headache. En het is beter als de dokter geen hoofdpijn heeft. He will be more able to give his whole attention to your headache. Want dan zal hij beter in staat zijn om de hele aandacht beschikbaar te hebben voor jouw hoofdpijn. So in order to be able to relieve the suffering of others, it does not mean you have to suffer along with them. Om het lijden van anderen te kunnen verlichten, hoef je niet met hun mee te lijden. Of course you have to understand that there's suffering. Maar je moet natuurlijk wel begrijpen dat er lijden is. And you've suffered a lot in your own life already, so you know what suffering is. En als je in je eigen leven al veel hebt geleden, dan weet je wat lijden is. So that is the second aspect of, and the third aspect is joy. En dus dat was het tweede aspect. En het derde aspect is vreugde. We know how to water the seed of joy in ourselves and the other person. Dus dat we de zaadjes van vreugde in onszelf en in de ander water kunnen geven. There are times we have to go through difficulties together, but that doesn't mean to say we don't know. We're always going through difficulty. We have to
know how to water the seeds of joy in each other. Dus dat wil niet zeggen dat we niet samen door moeilijkheden gaan, maar als we door moeilijkheden gaan, dan moeten we ook in staat zijn om de zaadjes van vreugde in elkaar water te geven. And the last part is the equanimity or inclusiveness. En het laatste deel, dat is gelijkmoedigheid of inclusiviteit. Yeah, we want to include many people in our love. We willen veel mensen in onze liefde includeren of insluiten. Yeah, many people need us. Heel veel mensen hebben ons nodig. So we want to be able together to bring happiness to many, many people. Dus we willen in staat zijn om samen geluk te brengen aan heel veel mensen. Of course, if you don't know how to do beginning anew together, resolve your difficulties, you won't be able to bring happiness to yourself, let alone other people. Dus als je niet in staat bent om opnieuw beginnen te beoefenen en je problemen op te lossen, dan zul je zelf niet gelukkig zijn. Dan zul je ook niet in staat zijn om anderen dat geluk te geven. And the other aspect of this training is that mind and body are not two separate entities. En het andere aspect van deze training is dat je lichaam en geest geen twee afgescheiden entiteiten zijn. I think in the 1960s there was a revolution about kind of revolution in the West. In de 60er jaren was er een soort revolutie in het Westen. So we had the contraceptive pill. En toen hadden we de anticonceptiepil. And it obviously is a good thing to have because we don't want to overpopulate our planet. En dat is natuurlijk iets goeds om te hebben, want we willen niet dat onze planeet overbevolkt raakt. But it also very dangerous because it leads people to think that the body is just an instrument which can help us to have sensual pleasure. Maar het is ook heel gevaarlijk, want het leidt ertoe dat mensen denken dat het lichaam alleen maar een instrument is dat ons kan helpen om sensuele genoegens te ervaren. So that is not true love. Sensual pleasure is not true love. En dat is geen ware liefde. Sensuele genoegens zijn geen ware liefde. And from the 1960s onwards, we have been sometimes young people. They are forced into having sexual relations by their peers. En sinds de 60er jaren worden jonge mensen soms gedwongen om seksuele relaties te hebben, gedwongen door hun leeftijdsgenoten. And in those relationships there is no love. Maar in die relaties is geen liefde aanwezig. It's just sensual pleasure. Het is enkel sensueel genoegen. Yeah. So now we need another revolution. Dus nu hebben we een andere revolutie nodig. A revolution which practices the third mindfulness training. Een revolutie die de derde aandachtsoefening beoefent. And sees that the body and mind are not two separate things. En die ziet dat het lichaam en de geest geen twee verschillende dingen zijn. Whatever happens to the body happens to the mind. En wat er met het lichaam gebeurt, gebeurt ook met de geest. So we need to have reverence for our own body and mind. Dus we moeten eerbied hebben, respect hebben voor ons eigen lichaam en onze eigen geest. And reverence for the body and mind of the other person. En eerbied, respect voor het lichaam en de geest van de andere persoon. Not engage in a relationship which nobody knows about. En niet in relaties stappen waar niemand wat vanaf weet. If we really want to practice the third mindfulness training, we have to practice the fourth mindfulness training as well. En als we echt de derde aandachtsoefening willen beoefenen, moeten we ook de vierde beoefenen. We want to have a long-lasting relationship. Als we een langdurige relatie willen hebben. Because we know the other person is a very precious and wonderful manifestation of reality. Omdat we weten dat die andere persoon een hele
kostbare en geweldige manifestatie van de werkelijkheid is. And it'll take at least the whole lifetime, the rest of your life to really understand that other person. En dat het tenminste je hele leven, dat je daarvoor nodig hebt om die andere persoon echt te begrijpen. And so you need to, in your learning about each other, the practice of beginning anew is very important. En om elkaar beter te kennen, dan is de beoefening van opnieuw beginnen heel belangrijk. When you come, you make the commitment to another person to the rest of your life. Als je de commitment maakt met die andere persoon voor de rest van je leven. You get in your boat and you set off across the ocean. Dan stap je in de boot en dan ga je de oceaan op. And there will certainly be times when the wind will blow and the waves will be strong. En dan zullen er zeker tijden zijn dat de harde wind staat en hoge golven. And in those times you need the practice of beginning anew, loving speech and deep listening. En in die tijden heb je de beoefening nodig van opnieuw beginnen, liefdevol spreken en diep luisteren. And when you do those practices, you get in touch with each other on a deeper level. En als je dat beoefent, dan kom je op een dieper niveau met elkaar in contact. Understand more about the suffering of yourself and the other person. En dan begrijp je meer over het lijden in jezelf en in die andere persoon. And at the same time understand more about the happiness in yourself and the happiness in the other person. En tegelijkertijd begrijp je meer over het geluk in jezelf en het geluk in die andere persoon. So we need time to be able every week at least to sit down together to begin anew. Dus elke week, minstens elke week, hebben we tijd nodig om samen bij elkaar te gaan zitten en opnieuw beginnen te beoefenen. You may not need to sit for very long because it depends on the quality of your speaking and listening. We hoeven niet zo heel lang bij elkaar te zitten. Dat hangt af van de kwaliteit van je spreken en luisteren. We cannot say that I know I've lived with you for 30 years. I know everything about you. Je kunt niet zeggen van ik woon al 30 jaar met je samen en ik weet alles van je. Every week you need to discover something new about the person you are committed to. Elke week moet je iets nieuws ontdekken aan die persoon waar je aan gecommitteerd hebt. To see qualities you hadn't seen before. En kwaliteiten ontdekken die je nog nooit eerder had gezien. Or to see the manifestation of those qualities in different ways. Of de manifestatie van die kwaliteiten op verschillende manieren te zien. And then you express your appreciation. En dan druk je je waardering uit. And surely during the last week there were times when you were a little bit unskillful, you were tired, you were irritable. You need to express your regret about that too. En er zijn de afgelopen week zeker ook momenten geweest dat je niet zo handig was, dat je moe was of prikkelbaar. En dat moet je dan ook, daar moet je het dan ook over hebben. And maybe there are some misunderstandings or misperceptions. En misschien waren er wat misverstanden of dingen die je niet goed begrepen hebt van elkaar. I don't understand why you did that, why you said that. Ik begrijp niet waarom je dat hebt gedaan, waarom je dat hebt gezegd. Can you help me? Can you explain a little? Kun je me helpen en het wat meer uitleggen? And then after you heard that you had a wrong perception, you both feel happy. En als je daarna naar die ander geluisterd hebt en gezien hebt dat je een verkeerde waarneming had, dan voel je je allebei blij. So in our community we have to do beginning anew in our monastic community. Dus in onze gemeenschap moeten we opnieuw beginnen beoefenen, in onze monastieke gemeenschap. Because we have wrong perceptions about each other. Want we hebben verkeerde waarnemingen met betrekking tot elkaar. And when we have a wrong perception, we're inclined to think that person want to make me suffer. Dus als we een verkeerde waarneming hebben, dan hebben we de neiging om te denken, die ander wil mij doen lijden. So we need to ask them what is really happening inside of them. Dus we moeten hun vragen wat er in de werkelijkheid in hun gebeurt. And we discover they really do not want to make us suffer at all. En dan ontdekken we dat ze ons helemaal niet willen laten lijden. They act like that because it's their education, because it's their culture.
Ze doen zo omdat ze dat zo geleerd hebben, omdat het hun cultuur is. Not because they want to make us suffer. Niet omdat ze ons willen laten lijden. And the fifth mindfulness training about consumption, about healing and nourishment. En de vijfde aandachtsoefening over consumptie, over heling en voeding. That is also for our happiness. Dat is ook voor ons geluk. When we nourish ourselves, we nourish our ancestors. Als we onszelf voeden, dan voeden we onze voorouders. And we nourish our descendants. En onze nakomelingen. It's wonderful if you have children. Het is heel geweldig als je kinderen hebt. They are descendants of your own ancestors, but they are also descendants of your partner's ancestors. En dat zijn de nakomelingen van je eigen voorouders, maar het zijn ook de nakomelingen van de voorouders van je partner. So when mother and father live in harmony together. Dus als de vader en moeder met elkaar in harmonie leven. And they can't be in harmony 365 days every year. Ja, maar ze kunnen niet in harmonie leven 365 dagen per jaar. But they are enough in harmony, 60% in harmony. Maar als ze genoeg in harmonie zijn, 60% in harmonie. Then the children receive the strength from both the father and the mother's ancestors. Dan ontvangen de kinderen de kracht van zowel de voorouders van de vader als die van de moeder. So the way that we consume by our eyes or our ears or our tongue or our mind, that is very helpful for our children. Dus de manier waarop we consumeren met onze ogen of onze oren of onze tong of onze geest, dat helpt onze kinderen heel erg. Of course we want to help our children to consume in the right way. Want we willen natuurlijk onze kinderen helpen om op de juiste manier te consumeren. But the most important thing is being an example. Maar het meest belangrijke is dat we een voorbeeld zijn. So today we want to look a bit at the Buddhist ethics, and we also want to, if possible, engage in dialogue with other spiritual traditions, so somehow we can begin the work or continue the work of a global ethic. Dus vandaag hebben we het een beetje gehad over de ethiek, de boeddhistische ethiek. En het is ook van belang om in dialoog te treden of door te gaan met de dialoog met andere religies, zodat we in de richting kunnen gaan van een wereldethiek. And this means a deep listening. En dat betekent diep luisteren. Yeah, and loving speech. En liefdevol spreken. Thai said that when he touched the earth after a sitting meditation practice in the morning in the upper hamlet. En Thai vertelde een keer dat hij na de beoefening van de aarde aanraken, na een zitmeditatie in Upper Hamlet. As he touched the earth, he would say, Lord Buddha, may Thai and the Sangha find a way for there to be a global ethic which will reduce the suffering on our planet Earth. En dan zei hij, lieve Boeddha, help Thai en de Sangha alsjeblieft om een weg te vinden naar een wereldethiek die het lijden in de wereld kan verminderen. Thank you. Dank je wel.